Welkom bij DTV Sport met vandaag het duel tussen Blauwgeel 38 Jumbo en Hercules. Blauwgeel 9e met 24 punten en Hercules 11e met 21 punten. Zij streden vandaag om 3 punten op het Prins Willem-Alexander Sportpark. De Utrechters uit Voordorp wonnen afgelopen week in eigen huis van HSC 21 met 2-1. Daar waar Blauwgeel in Utrecht verloor van De Meren met 1-0. Het was de tweede nederlaag op rij in 2018. Winst zou voor beide ploegen dus uiterst welkom zijn. Eerder in het seizoen verloor Blauwgeel met 2-1 van Hercules in Utrecht. Revanche zou dus wel gewenst worden. De opstelling van Blauwgeel vandaag. Op doel Brahim Zari. De achterhoede met Edwin Huibers, Erik van Loon, Desley Schilders en Sten van Vessem. Het middenveld met Sander Egmond, Mark Dobbelsteen en Mustafa Güler. En voorin Sjaak Egmond, Joey Helstern en Danny Verbakel. Alexander Mols begon vandaag op de bank. De opstelling van de gasten uit Utrecht. Op doel Martin van Barneveld. Achterin Leroy Oeilers, Loet Keizer, Haldor Arnarsson, Kevin Lichtermoet. Het middenveld met Jeffrey Vlug, Mart Stokkers, Alfred Mensa, Tyrone Fonville. En voorin Oscar van Lochtenstein en Fouad Belarbi. Scheidsrechter Tunnissen gaf om 14:30 het duel vrij en Blauwgeel mocht de aftrap verrichten. Het zou binnen 15 seconden al een geweldige mogelijkheid krijgen als Mark Dobbelsteen de bal op Danny Verbakel speelt. Die geeft hem goed voor op Sander Egmond. Maar de sliding van een verdediger van Hercules verkormt in dit geval al erger. Anders had de ploeg al snel tegen een 1-0 achterstand aangekeken. Blauwgeel fel uit de startblokken, maar moest ook toezien dat de omschakeling van Hercules over veel schijven, maar ook razendsnel ging. Hier een voorzet die door Danny nog wordt tegengehouden. Jeffrey Vlucht, de aanvoerder, die kan die bal doorbrengen. Het is Brahim Zari die in eerste instantie nog redt op de doellijn van de nummer 6. Maar in tweede instantie gaat die bal binnen. Een vlagsignaal van de grensrechter. De nummer 6 stond buitenspel. Die voorkwam een achterstand voor Blauwgeel. Hier een goede combinatie waar Alfred Mensa alleen voor doelman Brahim Zari kan komen. Maar Brahim Zari houdt overzicht over de situatie en voorkomt ook nu erger. Twee kansjes dus al voor Hercules dat broodnodig winst wil behalen om onderin verder weg te komen. Desley Schilders op Sjaak Egmond in dit geval. Hij snelt voorbij zijn directe tegenstander en tussen de benen door van de doelman van Hercules schiet hij de bal binnen. We hebben nog geen 20 minuten op het scorebord staan en Blauwgeel komt op een 1-0 voorsprong. Na die twee grote mogelijkheden van Hercules was het wat rustiger. De ploegen hielden elkaar redelijk in evenwicht. Maar hier dan een splijtende paas van Desley Schilders en Sjaak Egmond rond beheerst af. Dan even weer een wat mindere periode met hoogtepunten. Hier een voorzet van Hercules, maar de bal die zeilt over het doel bij Brahim Zari. Dan blauw-geel weer. De 36e minuut. Desley Schilders werkt hem weg op Mustafa Güler. Die begint aan een solo. Lijkt te worden gestopt, maar Sander Egmond kan die bal oppikken. Splijtende paas op Danny die hem meteen doorspeelt op Joey Helstern. Met een subtiel buitenkantje voet ziet hij de inkomende Sjaak Egmond. Ja, sorry, de twee Egmonds bij Blauwgeel. Sjaak Egmond in dit geval. En die schiet die bal weer hoog in het doel. Bij de Hercules doelman. En Blauwgeel leidt na 36 minuten ineens met 2-0. Prima snel uitgevoerd. Subtiel buitenkant voet. Kijk. Heel mooi. En Sjaak Egmond scoort zijn tweede. En Blauwgeels tweede van deze middag. Blauwgeel zal niet lang profijt hebben van deze riante voorsprong van 2-0. Het is hier Tyrone Fonville die de bal voor kan zetten vanaf de achterlijn. Sjaak Egmond gaat onder die bal door in een poging die bal nog te raken. En het is aanvoerder Jeffrey Vlug die in de 38e minuut de aansluitingstreffer produceert.
Ook prima uitgevoerd deze aanval van de Utrechters. Hier krijgt Tyron veel natuurlijk wel veel te veel ruimte. En ook Jeffrey Vlug is geheel vrij nadat Sjaak onder die bal doorging. Brahim Zari was kansloos op het bekeken inzet. Maar zo kort als Blauw-Geel profijt had van de riante voorsprong van 2-0. Zo kort zou Hercules profijt hebben van de aansluitingstreffer. Kijk, Sander Egmond lijkt hier die bal te missen. Het valt allemaal goed uit. Joey Helsteren bezorgt die bal bij Sjaak Egmond. Vervolgens gaat die bal op Joey, die naar Mark speelt. Mark met een bekeken voetje legt hij die bal terug. Joey Helsteren kan dan nog niet scoren. Maar Mark Dobbelsteen wipt de bal over de op de grond liggende verdediger heen. En scoort de 3-1. Een minuut na de aansluitingstreffer van Hercules. En dat is natuurlijk voor de gasten een flinke tegenvaller. En op een heel goed moment bouwt Blauw-Geel de voorsprong weer uit naar 2 doelpunten. Een leuke eerste helft met leuk voetbal. Beide partijen die voor de aanval gingen. En elkaar vrij aardig in evenwicht hielden. Hier komt er nog weer een kans voor de Utrechtse ploeg. Het is de nummer 17 van Utrecht. Die de bal in eerste instantie niet in het doel krijgt. Tyron Fonviel werkt die bal vervolgens naast het doel bij Brahim Zari. Trainer Speelziek die grijpt in, wisselt twee spelers en dat brengt heel wat veranderingen met zich mee. Want Hercules wordt daardoor wat dominanter in de tweede helft. En Blauw-Geel heeft moeite om de ploeg uit Utrecht van zich af te houden. Met man en macht wordt hier verdedigd. Die bal die komt dan toch nog voor. Sjaak Egmond werkt die bal in de voeten van Tyron Fonviel, maar die schiet hem huizenhoog over. Maar Blauw-Geel komt er moeizaam tot niet meer even uit. De ploeg wordt onder druk gezet door Hercules. En de twee nieuwe spelers bezorgen de ploeg veel meer elan. Hier probeert Mustafa Güler mee te verdedigen. Hij raakt de tegenstander licht aan. De Utrechtse bank sprong al op dat de scheidsrechter floot, want zag de kans die daarna nog ontstond al binnengaan. Maar scheidsrechter Tunnissen besluit misschien makkelijk, maar misschien ook wel terecht voor een penalty voor Hercules. Aanvoerder Jeffrey Vlucht mag het vonnis voltrekken en hij doet dat heel koelbloedig. In de 54e minuut wordt het 3-2. Geen schijn van kans voor Brahim Zari zoals u ziet. En dan komt er weer hoop voor de Utrechters op een beter resultaat dan een nederlaag. Desley Schilders met een prima paas op Sander Egmond die uit de draai haalt ineens uit. En de Utrechtse doelman voorkomt opnieuw een grotere voorsprong door die bal tot corner te werken. Uit de corner een scrimmage voor het doel, maar Mark Dobbelsteen werkt die bal vervolgens langs en over. Duels op het scherpst van de snede, maar eigenlijk niet onsportief. Hier is het Sjaak Egmond die over de bal heen maait. Met een beetje geluk de bal nog weer voor zijn voeten krijgt. Maar die bal niet goed genoeg kan raken om de doelman te passeren. En de 4-2 weer te laten aantekenen. Was wel weer een kans voor Blauw-Geel. Hier komt Brahim Zari uit en is het Edwin Huibers die op een gegeven moment kan wegwerken. Maar er werd te gemakkelijk te veel ruimte weggegeven. Desley Schilders en Edwin Huibers zaten er even allebei niet goed bij. Misschien was het maar goed dat Brahim Zari uitkwam. Maar de Hercules-ploeg ging door. Hier weer een prima actie.
En is het Sten van Vessem die de bal weer naar de zijkant weet te werken. Maar de druk van Hercules houdt aan. Hier gaat Sten van Vessem onder de bal door. En is het Danny Verbakel met hard en hoog de bal over de zijlijn werkt. Edwin Huybers op de ingevallen Alexander Mols. Maar die legt hem niet goed terug. En dan de snelle omschakeling van Hercules met gevolgen. Jeffrey Vlug stuurt de bal naar Guido Nijland. En die komt uit de rug van een verdediger. De verdediging ziet er daar niet helemaal goed uit. En krult die bal vervolgens in de verre hoek voorbij Brahim Zahari. Hier zien we het nog een keer. Achter Desley Schilders en voor Erik van Loon langs. Die grijpt dan niet in. Had misschien een overtredingje moeten of kunnen maken. En Brahim Zahari was kansloos op de bekeken inzet van Nijland. 3-3. En dan is het nog zeker 25 minuten spelen. En is er nog van alles mogelijk in dit duel. Hier hotse knotse verdedigend van Hercules. Maar ook blauw-geel weet niet goed de ruimtes te vinden. Hier Sander op Mark. Inzet van Mark wordt weer gestopt. Hier dan, dat is echt een grove overtreding van Danny Verbakel. De enigste onsportieve overtreding in dit duel. Die levert hem een terechte gele kaart op. En hier zijn de Hercules-spelers dan ook een beetje en terecht boos over. Overigens, de speler stond ook meteen weer op. Het leek misschien wel erger als het was, maar een gele kaart was het zeker. Blauw-geel probeert de bakens weer te verzetten na die 3-3. Maar Hercules stond de tweede helft goed. Alexander Mols haalt uit en die bal die gaat nog behoorlijk wat naast het doel. Overigens wel via een speler, dus een corner die overigens niets oplevert. Hier Alexander Mols nogmaals. Inzet gaat tegen een verdediger en ook de rebound gaat tegen diezelfde verdediger. Ze komt er niet doorheen. Mustafa laat hem lopen op voor Mark Dobbelsteen. Mustafa krijgt hem terug. En via Edwin Huybers met een voorzet is het de doelman met één handje. Die voorkomt dat Joey Helston die bal nog kan koppen. Het bleef spannend, want het was een open duel eigenlijk. Beiden hadden kunnen winnen. En hier ook weer wat ongecontroleerd voetbal af en toe. Overtreding van Edwin Huybers. Op aanvoerder Jeffrey Vlug, bestraft met een vrije trap. Lange bal van Brahim Zahari. Een overtreding hier op Joey Helston. Met een vrije trap in kansrijke positie. Je zou denken voor Desley Schilders, maar het is Alexander Mols die hem neemt. Ja, dit zegt genoeg even. Ingevallen Joeri Vissers zien we daar aan de bal. Maar blauw-geel worstelt in aanvallend opzicht. En achterin zag het er ook niet altijd even solide uit tegen een met name na de rust sterker Hercules. Een 3-3 eindstand is het gevolg na een 3-1 voorsprong. Een terechte gelijkspel waarbij beide niet al te veel misschien mee opschieten. Ja, trainer Niels Verkasteren van blauw-geel. Je was er vandaag weer bij, je was de hele week ziek. Een punt tegen Hercules. Gewonnen of twee verloren? Ik denk op basis van de hele wedstrijd een terecht punt. Eerst zelf waren wij absoluut de betere bovenliggende ploeg met de meeste kansen en de meeste goals. En na de rust was dat beeld denk ik volledig andersom. Dus ja, een wedstrijd heeft twee helften en als we allebei de helft één ploeg beter is, dan is het een terecht gelijkspel. Ik had het idee, we gingen met 3-1 rusten. Dat vanaf de penalty die blauw-geel tegenkreeg, het eigenlijk van kwaad tot erger ging.
Nou, ik vond de tweede helft dat we sowieso slecht uit de kleedkamer kwamen. Zij hadden absoluut de intentie om wat verder vooruit te spelen, wat hoger druk te zetten. Met wat meer enthousiasme. Er staat ook in de bezetting wat gewisseld, andere spits erin. Van een balvaste spits naar een loper, naar een hele snelle spits. Nou, door die omzetting en door het wat vroeger druk zetten, vond ik dat wij een balbezit gewoon niet meer het spel konden maken. Waardoor we dus minder de bal hadden en zij wat meer de bal hadden. En in die fase vond ik dat we gewoon absoluut niet goed doorkwamen. En daarin waren we de grip kwijt, zowel aan de bal als zonder bal. En in die fase kregen zij ook inderdaad de strafschop en daarna kregen ze nog een paar kansen. En daar maakten ze ook twee goals. En daar hebben we denk ik zelf eigenlijk tot niks meer tegenover gezet. We hebben denk ik nog één mogelijkheid gehad met Joey die hem prima teruglegt op Sjaak. Die de bal niet lekker van zijn voeten kreeg of in ieder geval over de bal heen schoot. Maar voor de rest hebben we de tweede helft denk ik geen moment meer aanspraak gemaakt op een goal. Dus de tweede helft was voor hun. Je hebt nou 3 wedstrijden gespeeld in 2018. 1 punt. Belangrijke wedstrijden komende week uit naar Jong de Graafschap. Daarna EVV en HSC onder andere nog, die je gaat krijgen. Mis je misschien toch in dit soort wedstrijden, met alle respect voor alle andere spelers, een Serkan Ordu? Ja goed, goede spelers mis je altijd. En Serkan is gewoon een hele goede speler. Dus hoe completer de groep is, hoe meer mogelijkheden je hebt. Nou goed, aan de andere kant, ik denk dat iedere tegenstander te maken heeft met blessures en schorsingen. Dus iedere speler of iedere ploeg mist wel eens spelers. Nou, wij nu Serkan. Ja, en dan moet je als ploeg ook op kunnen vangen. Dus dat is niet de reden dat we wedstrijden verliezen. Dat met hem misschien meer mogelijkheden zijn, logisch. Maar dat is niet de oorzaak dat we verloren hebben. We zijn gewoon... Het verval vandaag was te groot. Eerste helft, tweede helft. Eerste helft spelen we prima. Maken we denk ik 3 mooie goals. Creëren we denk ik al, ook na twee minuten al, een dikke kans met Sander Egmond. In ieder geval zag het er wel redelijk fris uit. Na rust, ook door omzetting van de tegenstander, is dat wat minder. En feit blijft wel dat we vandaag en ook andere weken een aantal spelers natuurlijk niet het niveau halen van de goede serie voor de winter. Nou ja, en dan als je dan als ploeg niet helemaal top bent, ja, dan is deze competitie dusdanig zwaar dat je wedstrijden niet zomaar wint. En dat blijkt vandaag. Dan is een 3 in voorsprong niet voldoende om 3 punten te pakken. Dus in iedere wedstrijd is daar een lastig. Volgende Jong de Graafschap. Die winnen vandaag ook van OJC. Dus ja, dat zal ook weer een moeilijke wedstrijd worden. Maar aan de andere kant is, iedere wedstrijd kunnen we winnen. Maar iedere wedstrijd kun je ook weer verliezen. En dat klinkt misschien als een cliché, maar dat bedoel ik echt op basis van het niveau wat je als ploeg kan halen. Een mindere blauw-geel heeft het moeilijk, maar een goed blauw-geel kan nog volgende week zomaar weer uit in Doetinchem 3 punten pakken. Dankjewel, succes volgende week in Doetinchem. Dankjewel. Dan de uitslagen in de derde divisie zondag van deze speelronde. Kwik 20 uit Oldenzaal klimt steeds verder omhoog, althans met zijn overwinningen. Het wint met 1-0 van De Meren. ADO 20 uit Heemskerk wint met 3-2 van JVC Kuik. Kwik Den Haag speelt 3-3 tegen OFC. Jong Vitesse wint met 3-2 van HBS. Blauwgeel 38 Hercules heeft u kunnen zien, het werd 3-3. Dongen haalt uit tegen Westlandia 6-2. Koploper Una wint met 1-2 bij HSC in Haaksbergen. Het worstelende Bikwik 1887 uit Groningen wint met 1-2 bij EVV in Echt. En Jong de Graafschap buigt een 0-1 ruststand om na een 3-1 overwinning op OJC Rosmalen. De stand na 19 speelrondes. Una leidt nog steeds met 18 gespeeld en 44 punten. Gevolgd door Jong Vitesse met 40 punten. ADO 20 heeft een wedstrijdje meer en heeft 34 punten. Vervolgens zien we Kwik en OFC en daarna de 4 Brabantse clubs gebroederlijk achter en langs elkaar. JVC Kuik, OJC Rosmalen en Dongen 3 ploegen met 18 wedstrijden gespeeld en 28 punten. Blauw-geel volgt op 3 punten met 25 punten. Dan het rechter rijtje met EVV, Hercules, Westlandia, HSC en HBS. En in de gevarenzone Jong de Graafschap, Bikwik 1887, De Meren. En sinds de eerste speeldag eigenlijk onderaan Kwik 20. Maar inmiddels wel al dichter in de buurt van de bovenstaande ploegen. Het Oldenzaalse Kwik met 13 punten uit 18 gespeelde wedstrijden.
Dit was DTV Sport voor dit weekend. Volgend weekend zijn wij bij u terug met de wedstrijd UDI 19 CSU tegen Baronie uit Breda.